als een koster in het zuiden, had hij ze niet naar God verhaal. Die liet elke dag de klokken luiden, om zijn is dat nog heel normaal. Bom, bom, bom. Maar voor de jaren daar de kosten, verslaat dat leunen van de klok. Ik hoor daar al toen niet meer om in stoppen, en dan dachten ze gek aan de lach. Oh, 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 even wacht toch even, ik geef een theekaas jullie motten bouwen, ja? Even wachten, ja? Maar ach, de koster was er rood aan, van rand en rand geleugen. Ze leerden met de klokken lieven, zongen in de velde boel. Toch, kom op nou. Maar we zijn het leuk gegeven. Ik doe toch zo, ja, natuurlijk is dat het team. Oh, dat weet je mij niet. Bom, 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 bom. Naar de toren van het kerkje klonk een afschuwelijke gel. Roeiendag, laat die kool op de poten vallen. Dan moet je uitkijken, ja. Dan moet hij uitkijken, ja. Man wilde weten wat daar los was. Dat is de politie over het hek. Dan zit er nog een koster met een klieper in zijn nek. Oh, nee, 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 ze hebben hem met eer begraven. Men zette op het graf de klieper neer. En als het nu heel erg hard gaat waaien, dan gaat de klieper hier.